Ja, mensen. Daar zijn we weer. Joert zal ik eten sieren. Maar deze dame. Hilda Brouwer. En Hilda wil eten sieren voor een collega in het MCL. En dat is Romke van der Wier. Toch? Ja, Romke is een heel bijzonder persoon. Ja? En hier eigenlijk woe wijzen maten, want sleep zijn trekker oorlog achter hem aan. Oer. Ja, maar Romke heeft een heel groot hart en die verdient wel een heel goed meal. Hij vindt zin in het een meal. En hij hier graag boer wezen wil. Dus, bien Lester vastmol. Koude met Jens. Goeiedag. Ah, goedemorgen. Raadse. Rieteke. Rieteke. Hallo. Hilda. Rieteke. Wij binnen hier om koude met Jensjes, Rieteke. Nou, dat is bij Piet wezen bij mijn man. Bij Piet? Ja, Waar is Piet? achter op het tuin aan het plukken. Kunnen we erheen? Ja hoor, loop er maar heen. Piet opzietje. Piet. Wat is die jongen? Piet. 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 Hij heet toch wel Piet, of niet? Hij heet echt Piet. Ah, daar ben je. Ja, Is dit Piet? ja, helemaal. Dit is Hilda? Ja. Wij zien u een ongeluk. Oh, Wij roepen maar worden, zeg maar. Nou ja, je... zit verschuilen, hè? Ja, je hebt nu net ongekomen. Nee. Oh, waarom is dat koude met Biense nog zo bekend? De smaak? Ja, hartstikke lekker, hè? Wat zuurder dan de gemiddelde mensjes. Ik zit geen trieën en niks hoor. Hartstikke lekker. Dus hoe ze net de triet zien? Nee, het putje erouw. Ja. En zo, eten. Hoeveel dorst dan per jaar dan? 5 ton, 5000 kilo. Jongen, Maar de jongen. Hansjes. Maar de Hansjes. En de kwadebroek. Eigenlijk al de broek. Altijd de kwadebroek aan. En de Topsport. Nou, hupsakee, ondergang. Maar die groen, dat is dus bepaald. Dat is bepalend van de smaak. Die groen die is zwart, die frit er warmt op. En dan krijg je explosieve groei. Piet, jongen. Ik denk dat wij gaan gaan. Ik denk dat wij gaan zijn. Hilda, Ja, voor mijn soort. nou, mag ik jou bedanken voor deze bientjes. En wat zoals het tamaatje te geren Ja. voor die collega. Ja, lekker. En wij gaan op naar Lauwert, naar het MCL. En nou gaat het om. Want Romke zullen we verrassen. Het haast het fantastisch regelen, heel geweldig. Ja, meesken, Romke die werkt op de eerste hulp. Dus deze man van de ambulancedienst, die brengen mij en Hilde erheen. Hij weet van neer. Maar de ambulance naar het MCL. Is dat een krijg wat? Ja, geweldig. Ze moet me eerst even verbinden. Denk je het? Ja. Wacht je, wacht even. Ja. Op naar het MCL. Op naar de traumakamer. Ja, Nee, kom. Hier, kom. Ja, patiënt. Forse hoofdwond. Waar is de hoofdwond? Ja, moet even uitgepakt worden. Juist. Ik Wil jij ga het? keren. Ja. Kijk, de beste mensen, wat ben we hier aan het doen? Kom, even meteen knippen. Zeg, goeie. Waar gaan we hier? Ja, waar ga ik hier? Was me één niet kwaad. Man, wat is er met jou gebeurd? Nou, in mijn mes dat skeert wat uit naar mijn holleta. Ja. En Oh, ik dacht wat dicht, ja, want het zit er net uit, man. nee hè. Oh, Nou, dat zit het al haast 52 jaar net. ik ben er raar van, Dus joh. ja, heb je er raar van? Hoor je een beetje rustig. Oh, Oeh, nou, man, dit is niks van mijn vak. Oh, nee hè. wat voor puis jij daar zit? Nou, ik zit onder de pust. Oeh, man. En mijn kleren. Oh, deze man, ach heerlijk, wat een smeerlapperij. Verdomme. Kom even. Nou, goeiedag. Goeiedag.
En maar waar ga ik hier het genoegen? Nou, dokter, waar je daar? En met waar ga ik hier het genoegen? Ja, ik weet hem door de briltje. Romke van der Wier, ja. Romke van der Wier. Waar ben je Beste Romke, Maar, jo, deze dame, die wil jij verrassen. Waar zie je nou? Nou, ja, deze dame, heel Oh, leuk. Die kerst wel ja, ja, die kan ik zeker zeggen. Ja. Ja. Die moet hij verrassen. En dat hebben we op deze manier doen. Want wij gaan te geren eten sieren voor die. En vertel dan nou even Hilda waarom. Dat willen wij wel even weten. Nou, ik zit te vertellen. Nou, zeg. Nee, er bist een Dankjewel. een geweldige collega. En ik ben heel graag hoe hij. En du hebt best wel een heel manier honger. En mijn ups en downs en alles. En du hebt in hart op het goede plek te zitten. En die is goed genoeg. Dus we zijn van Romke en Rijtse. Dat is een combinatie. Dat is once in a lifetime. En wij gaan samen voor die eten sieren. Nou, wat leuk. Heel leuk. Heel, En waar, Blinde. dankjewel. dat doen we in de Ronald Hoes. Ronald McDonald Hoers? Ja. Wij roepen Duiderazen bij. Ja. Wij zullen eerst Ja. eventjes de bjentjes sieren. De bjentjes hebben ze En hier, het ja. is zo spannend. Je kon de bjentjes in de kont wel sieren. Dus, wij gaan nou aan de slag. Romke en ik werken samen op spoedeisende hulp. Ik ben afdelingssecretaresse, Romke is verpleegkundige. Wij zitten op de meest onmogelijke tijden bij elkaar. En vooral in de nachtdienst, als het dan rustig is, dan leest me elkaar gewoon op een hele hoge manier kennen. Dan daar staat een baan van 8 tot 4 vast. En dan wist ik heel erg in iemand zien de privéleven belutsen. Romke had een heel dreig hier achter de rug. Had zijn huidverlen, dat is al iets langer dan in Ierlien. Zijn man is slim ziek, maar alle hulp die ze nodig gaan moest. En die leidde aan dementie. En daar had Romke zich ontzettend voor inzet. En echt dat ik dacht van, goh man, bewonderwaarlijk hoe je met die mem overal heen gost en dat ze dingen regelt. En dat ze weer bellen, dat er weer dingen gebeuren moesten worden, dat er vast in changed of nice in changed, dan nog van alles moest regelen. En uiteindelijk toch zijn mem loslitten moest om naar verpleeghuis te gaan litten. En dat vond ik verschrikkelijk. En dat zei ik gewoon, dat had ik echt ondervreten. Dat vond ik, en toen had ik wel eens toch van, er moest meer waardeerd worden dan dat het eigenlijk krijgt. Ik wil Romke echt een hart onder de riem steken. Echt zo van, du bent als collega zeer waardeerd, maar ik als persoon. Dat is best een man een groot hart. En Romke is een vrijbuiter en een vlierenfuiter, weet er wel eens zijn. Hij had een trekker, dus die sleept er zijn hele leven lang achter hem aan. Hij hier het liefst de boer wezen worden en gewoon in de veld aan het ploegje en maar steeds altijd met zijn wilde lokken in zijn nek te blazen. En dat Romke zijn dream. En hij is verpleegkundige geworden, dat doet hem hart en ziel en dat is hartstikke leuk. Maar ik zie hem altijd nog eens een keer op die trekker op te mengen en te ploegjen en hoentje erachteraan. Ja. Welkom in de keuken van het Ronald McDonald Huis hier in Lauwert. Bij de MCL, hè? Ja. Tja, daar ben je. Ja, De Jensjes, geweldig, hè? We hadden jerpels ik mooi gekregen van onze Piet. Koude maar jerpels. En dan doen we erbij kjellenwang, boeterzacht vlees. En dat gaan we stoven met een siepeltje tomaat en laurier en een lekker skeutje redewien. En dan pruttelje. En wat doen we met het reden fruitrijzen? Het reden fruit, dat doen we allemaal mooi bij elkaar. En dan maatje we daarbij een heerlijke crème van vanille. Je zoen haast ze een luxe vla, maar het is wel even iets meer, hè. Maar vanillestokjes en suiker, eieren, remmen en molken en dan steenkoud op dat fruit. Maar een heerlijk ijs, zoen wie ze Romke hier maar los krijgen, wat denk je? Dat ding, dat weet ik wel zeker. Wij gaan beginnen. Sure. Die kjellenwang, er zit een heel soort vet in. Want het is een heel mal stukje vlees. Just het net vaak bij de slachter. Nee. Maar krijg je de kans om kjellenwang te kopen? Dwaan. En gewoon stoven. Krijg ze als ze, ik doe maar sucade. Dus zout en peper erop. Zo. Maar het puntje erin en 60 dan. Dan kent het erin. En dan maar rennen maar dat vlees door die pan. Want dan schroeit het heel nog dicht, toch? En moet eigenlijk alle sappen boeren mooi in. Dat is mijn biefstuk trouwens ik, maar dat geeft me dit extra. Dicht schroeien, dan draai je hem even om.
Nooit er niet in prikken, gewoon je spoor gewoon mooi krokant erin, maar zien. En dan doe ik mijn sippeltjes en mijn tomaatjes en mijn laurier erbij. Dat nog even, dus er bien? Ja, een beetje met die. Hoor, dan duurde het dan lang vanzelf. Tomaten erin. Sippeltje erbij. Laurierbladje erbij. Zo, die siepeltjes lekker maar omzetten, maar die tomaatjes en die heerlijke vaste laurier. En dan hel ik ze eruit, want als je er nou niet een keer je koude wien bij doet, hè, het is krek zo als je onder de douche staat, dat het niet een keer warm is en dan wordt het niet een keer koud. Pling, en dan slaan al die spieren op slot. Nee, even het vlees eruit en dan opblussen. En dan maak je het erbij. Zo. En nou blussen we dit af. En dan doen we dat hierbij. Dekseltje erop. Nou, een hoerkoffjouwer. Suntjes, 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 suntjes. En dat 4 woorden door het is ik net erg. Het is een fantastisch stuk vlees. Zal ik je eens even helpen? Nou, graag. Dat dacht ik. Vind nou wat. Nou ja. Dat maat ik. Hey, hoe is het eten in het ziekenhuis hier, vreeg ik me jou. Is die wel eens? Nee, in het algemeen eten wij hier net, want in de Duitsdienst hebben wij bijna geen pauze. Dat is gewoon de... Geen pauze? Nee, geen pauze. Het ziekenbal is een trot over dan. Huh. En omdat het gewoon te druk is. En in de letter neem ik mijn eigen eten mee. En het eten in het ziekenhuis is wel redelijk, maar het is ook geen homemade meal. Nee, oké. Thuis is altijd weer wat anders. Ja, Ja. dat is ik zo. Oké. Hast du ik hobby's? Ja, ik heb hobby's. Vertel me eens even. Ik mij dus ook heel graag eten sieren zelf dus. Ah! Ik ben net zo goed als jij, maar Nou, dat kan je me net zeggen. over het algemeen aan de tafelgasten die aan het benen weer komen omwaaien, dan denk ik dat ik wel aardige resultaten heb. Ja, hè? Dit kan net mistake niet worden. Nee, ik mag graag bakken. Ik doe het net zo vaak, want ik heb natuurlijk onregelmatig gastdiensten. Maar als ik uit de nacht bijkom, ik ben klaar met mijn nachtdiensten. Ja? En ik kom een redelijke tijd op bed bij, dan bak ik de hele dag. En dan bak ik trijfjouwkeken en dan... denk ik, Voor de hele buurt of zo? nou, dan mag ik gewoon inhalen. Dan heb ik een paar dagen net iets sieren en dan weer een nachtdiensten en dan hup, dan denk ik alles. En dan ben ik het hele beetje En wie bezig. dat dan ik een beetje reden, dus denk van dan schroef ik maar een brief, want kan ik zelf ook even lekker eten sieren. Nou, ik kan altijd wat van die leren, dus dat is altijd wel heel erg mooi. Ja. Nou, hartstikke leuk. Nou, wat aardig. Maar de hoofdreden weer wel Romke. Ja, natuurlijk, dat snap ik. Joet die Romke centraal. Ja. Zo, kleer maar de bjentjes en dan gaan we nou verder met het dessert. Ben benieuwd. Reed vooruit. Uw dessert. Tje. Ze ken ik als eerbel, zo. In de eer. Oeh, hij valt er als uit. Ja. Mooi, hè? Zo niet met een ritsen nemen ze dat, hè, maar gewoon zo erin, dat was er niet van. En dan de jetbaan, die hek in het water zetten. Zo, even het kroontje, dat zei je nu, dan haal je een mooi puntje van het mesje. Nou, hier toch. Nee, dat niet. Is het wat? Ken er nog je bij? Nee, ik ken er niet bij. Oh. Zo'n mooie hek net. Ik ben gewoon wel harder. Dat is wel lekker, ja. Je bent mooi zwier. We zijn maar eens in draaien nu, wij gaan nog. Net rond de midden. Oké. Ik maak ze de crème even van de vanille en ik loop die draasten bij. Tje, uw vlees stooft er lekker, maar we beginnen nu met de vanillecrème. Malken en jammen together in de pot. Malken, de jammen erbij. En dan hebben we vanillestokjes. En dat is eigenlijk een bjentje, maar dan van een orchidee. En er zit iets heel lekkers in. Er zitten mooie zwarte pitjes in. En die mag even even snijden, zo, in de lengte even snijden. En dan doe je die bij de malking. Maar ik even leeg schraapje, zo, want er zitten van die pitjes in. En dat is het lekkerste van de vanille. En dan rieden we dat lekker krop. Oké, dit met sieren. Dan pak ik even de zoeker en de aaien en die doe ik even bij elkaar in.
En nou sieren we de molken. En als de molken dan siert, dan komt langzaam die aaijaren erbij. Hilda, kom er even bij. Sure. Was toch even dit is die aaijaren. Maar zoeken. Als die er even voorzichtig bij eten was, doe maar. Voorzichtig erbij eten. Ik zal rieren, doe maar. Dit is wel een erotisch sausje, Hilda. Hè? Zie, dat gliedert er zo mooi langzaam in. En dan moet het eindelijk krijgt net sieren. Want als het sieren gaat, dan gaat die aaijaren staan en krijg je de rieren uit. Ja? Rieren, pak ze even een vinger en dan druk je met die vinger zo even een paardje over die spatel in. En vloeit dat dicht, dan mag het nog even. Bloeit het even staan, dan is hij klaar. Ja. Hij vloeit niet meer dicht, dus die is klaar. Deze kan koud worden. En de jerpels die sieren, de bjentjes vlees die te stoven. We hebben hier al heel laai. Nou, Hoe zou het maar Romke wezen? geen idee. Nou, ik ben wel benijd. Wist wat we doen? We wachten buiten even op. Stikje cheese, een glaasje wien. Gaan we het er even over. Tjoch, hè? Tja, proost. Proost. Maar nou wil ik even weten, grote vriend. En wat tost nou van een man toen er aankwam? Want ja, dat het zij al geregeld. Vies het net geweldig. Ja, het is geweldig. Ja, ik dacht, waar je er nou 50, 60 of 70 worden? Ik denk van, ja, wat voor een ludieke actie hebben we hier? Want hier klopt iets net. Dus op een gegeven moment had ik me gezet. Ik dacht, ja, dit maak je maar aan mij doen. Dit zou wel iets voor intranet wezen van ziekenhuis. Ja. En toen dacht ik, Omroep Friesland. Ik denk, nou, dit is toch onmogelijk. Ik dacht het echt weer van een Wie het net aardig? interne PR-dienst. Wie het net aardig? Ja, weer geweldig. En dan wil ik even zeggen, wat vindt u ervan dat Hilda dat regelen had? Ja, Maar die had dat niet. ja, dan broek ik even wordt wat het Fries is, ja? Nou, wat is dat? Flabbergasterd. Oh, je wint flabbergasted. Ja. Nou, neem dan eerst maar een stuk cheese. Maar nou eventjes, je bent collega's. Nou? Ja. En is het ik heftig af en toe daar op die spoedhuizen? Want er komt van alles binnen bij hem daar, hoor nee? Dat is de professionaliteit, hè? Dat mat. Op dat ogenblik mat dat gewoon. Ik bedoel van, of nog Hilde er is als secretaris en ik als verpleegkundige en een arts, hè? En waar ik maar bij is, dan moet er gewoon werk verricht worden. En als het een auron is, Ja? dan zak het er safvolle van jou, dan... Ja. En dan komen er emoties los. Ja. Hè? En dan komt er wel En dan een ben je, traan dan of ben je een- maar van elkaar. Precies. Elkaar. En dan ben je maar van elkaar. Ja. Want dan denk je bij jezelf, nou maar wat samen mee gaan. Ja, dat is wel zo. En dan heeft je aan haar een hele goede collega. Dan heb ik aan haar een goede collega en een hele protte collega's nog meer. Ja. En als die schouders en rijk binnen kwam, dan 60 keer zo heel erg tillen. Ja. Zie je, heeft de flessen. Je moet er net raad van. Nou ja, maar ik bedoel, ik neem een slokje en dan ik in aan het werk. Je ziek je te geren dan wel even wat vertier, denk ik. Ja, het komt goed. Ja, het Ik komt helemaal dacht goed. ik zal me even een beetje draaien. Zij is. Ik roep je me dadelijk bij. Ja, poer best. Nou doen we die bjentjes, die doen we eventjes in die dekschaal. Masters. Wat een prachtige bjentjes. Ongelooflijk. De dubbele witte. En dan nog even de finishing touch. Een liets klontje moet erop. Als je dan smelt dat er mooi helemaal omheen. Dan komt erbij de vaske niet in de schaal. Nou, wat spekjes eroverheen. Die ben klaar. Nou het vlees. Fantastisch. Prachtige kellerwijn. En die doen we op het bord. Zo. Jerpels erbij. Natuurlijk doen we er nog wat koude met jeetjes bij. Maar mooie krokante spekjes. Kellerwang, maar koude met bjentjes. Lekker eten. Hier heb ik het voor doen. Lekker eten. Dankjewel. Moesten prachtig. Geer vlees. Dat is ook mooi vlees. Jongen, wat ze vaak op spoedhuizenhulp. Nee. Om in tonkoel praten, hè? Ja, wat zei die dan? Is het jaren? Zo smook lekker.
Hij fietst er doorheen. Hij fietst er rennen. We maken het dessert aan. We doen eerst dat rode fruit eventjes in schaal. Jitbijen erin. Nou, dan strooien we daar die prachtige rode bijen doorheen. Dan doen we die blauwe bijen erbij. Tambijen. Hele tere frambozen. Die moet je altijd als laatste doen, want die zijn zo zacht. Dan komen we nou maar onze vanillekrijm. Daar gaat het. Steenkool. Dan doen we daarop een mooi sorbetjes van fruit. Ik doe er nog even een mooi stukje chocolade op. En een fris takje met mint. Is dit net een waardige aansluiter? Lekker eten! En ik zou zeggen, jongens, geniet je ervan, hè? Dankjewel. Het is al zo'n vaske vanille. Heerlijk. Oh, Erg lekker. dat is weer wat anders als vla. Heerlijk. Dat dacht ik. Maar heb ik nog wat voor die? Nou, Even daar, ik. Ik had hier een cd. En dat is muziek, want toen wist van de muziek. Het is een cd van onze Frieske trots Iris. Kerst dat hoor? Ja, ik hou wel. En ik moet je deze cd, ja, om te draaien in een leuke nachtdienst of zo. Dan moet je helemaal in de wel. nachtdienst zitten. nou, dat is prachtig. Of net? Hilde en ik zo gauw een chest samen aanvreten. Wat zou je maar vregen? Een chest. Een chest? Een chest. Oké, prima. Maar Nothing else matters. Nothing else matters, dat staat erop. Maar wat wij doen, hè, wij gaan even van tafel af Ja. en dan liet ik die nog even wat zien en neem die cd maar even mee. Kom maar even mee. Wij gaan nog eventjes naar een orde rond tetaan. Tja, wij krijgen een privéconcert. Dit is toch net te geloven. Ach man, ik kreeg helemaal koud. Iris! Daar zit ze bij haar haren. Geweldig! Bij jou is Evendel. Prima. Bij jou is Evendel. Ga maar even zitten. Dan was het eigenlijk even voor ons zitten. Giet om daar. Everyone says that I'm shooting way too high. Everyone says you gotta fall before you fly. Whoa, whoa, if they really knew me, they'd understand why I am the way that I am. I just gotta be free. I'll take the sun, I'll take those shoes, I'll take today and throw in tomorrow. Throw in tomorrow. Throw in tomorrow. Ooh. Nou, fantastisch. Wie dat net een mooie afsluiter? Nou, Hilde, bedankt voor het schroeven van de brief. Het Ronald McDonald Huis, bedankt voor deze fantastische locatie. En, last but not least, Iris Kroes, geweldig. Tegen dank, oren weken ben we er weer en dan verrassen we weer op Nijmegen. Hoi, beker erbij. Ja, En de stoten. Hier. En een heel hak vol stoten. En jou bent de grootste stoot? Ja.